Een boekpresentatie in een kickboksschool. In Rotterdam-Zuid presenteerde Jan Oosterbaan een boek over zijn veelbewogen leven. Met vrienden, familie, leden van zijn motorclub Goodfellas en heel wat zware jongens of ex-zware jongens. Ja, hoe ken je Jan? Vroeger in dezelfde straat gewoond, uit Lombardije, een boefie. Ja. En hoe groter die werd, hoe groter de boefte werd. Nou, dan loopt u hier, heb ik al horen zeggen, voor honderden jaren gevangenisstraf rond. Is dat zo? Ja, dat is zo. Want de kickbokslegende stond ook bekend als Jantje O. Hij bleef niet altijd op het rechte pad. Ja, ik was natuurlijk ook een beetje een overvalletje vroeger. En in mijn jonge jaren deed ik wel juweliertjes en bankjes. En ben ik ook eens een keertje voor gestraft geweest. Dus ja, het is niet anders. Hoeveel jaren heb je erop zitten achter de tafel? Ik heb 13 jaar binnen gezeten, ja. Een groot deel van die 13 jaar zat hij voor de opdracht tot liquidatie van een beruchte onderwereldfiguur. Ik zal wel een keertje vrijkomen, maar ik kreeg eerst 15 jaar. Toen werd het 9 jaar. Je werd veroordeeld voor iets wat je niet hebt gedaan, zeg nee, jij? Nee. En ik hou mijn bek dicht, uiteraard. En die pannenkoek waar ik wel voor zat, zorgde die voor mijn vrouw en voor mijn kinderen, jammer. Want dat is zeg maar de code in het criminele circuit. Je gaat niet praten als jij onterecht wordt opgesloten, maar degene die het echt op zijn geweten heeft, die zorgt voor jouw gezin. Ja, zo werkt het altijd. Maar helaas niet bij iedereen. En dat wil hij met dit boek wel even rechtzetten. Een tijd geleden zat Willem Holleder bij de College Tour. Nou, toen waren er toch ook wel een hoop mensen die zeiden, moet je dat nou wel doen? Een podium geven eigenlijk aan een crimineel. Is dat niet wat u nu ook doet met dit boek? Laat de lezer maar beslissen wat hij van Jantje vindt. Maar Jantje is geen Holleder. Jantje is wel een warme man. Die voor zijn vrienden door het vuur gaat, voor zijn gezin. Die hele domme dingen heeft gedaan, hele criminele dingen. Maar een totaalplaatje is een heel ander mens dan de stereotype killermoordenaar. Als jij er nou zo op terugkijkt, zou je dan zeggen misdaad loont of toch niet? Nee, misdaad loont zeker niet, want al die jaren dat je erbij zit, dat kost heel veel geld. Je eigen vrouw moet dubbele baantjes gaan doen om alles te gaan onderhouden en te doen. Nee joh, ik kan het niet meer aanraden.